Feitje 1. Black Friday is al in 1869 uitgevonden. Toen was het op de New Yorkse beurs en tegenwoordig is het gewoon overal. Feitje 2. Black Friday is begonnen in Amerika natuurlijk. Daarna is het verspreid naar Canada en intussen is het wereldwijd. Feitje 3. In Mexico wordt Black Friday ook wel El Buen Fin genoemd, oftewel het Goede Weekend. En dat is het zeker. Feitje 4. 12% van alle shoppers op Black Friday is dronken. Cheers. Nummertje 5. Black Friday heeft misschien een negatieve connotatie, maar eigenlijk is het heel positief. Winkeliers die daarvoor in het rood staan, dus oftewel in de min, die kunnen op Black Friday vaak veel verkopen en dus komen ze in de plus, oftewel in het zwart te staan.